Het laboratorium van Friesland Campina in Ljouwert is van de morgen ontrommen nadat een flesje met natriumsulfide omvallen is. Dat zorgt voor giftige dampen. 100 medewerkers moesten het laboratorium uit. Bij een brand in Smelle Ije is een pleats verlengd. De brand ontstie om middernacht heen, waarschijnlijk door de weerlicht. De pleats weer net meer te redden. De bewoner kon hem zelfs in veiligheid brengen. Het vee is sparrenbleun. Jong komen de leden van de vereniging Het Fries Dagblad bijeenhoren om over de toekomst van de kranten te praten. De leden krijgen 4 scenario's voorlijn, hoe de kranten uit de financiële problemen komen kennen. Het Fries Dagblad had nog maar zo'n 13.000 abonnees. De film Leven Boerenliefde van Steven de Jong is juist in première gegaan. Alle haatrolspelers waren aanwezig: Kas Jansen, Waldemar Torenstra en Tatum Dagelet. De film is voor een grutpad in Friesland opname. Vannacht 9 graden en reinerig waar. Morgen bewolkt waar en 15 graden. Ik dan een grote kans op rein.